Nou, met die vorige liedje jij ooit ook een potje No, je spreekt allemaal even, hè? Ja, ja. Dat is allemaal gewoon vermelden zwaar. Wij doen het vandaag zonder vet. We nemen ook een healthy lifestyle in acht. Dus we zitten ook helemaal fijntjes. Rekening houdende met iedereen. Dus op die manier leveren wij onze bijdrage. Ja? Huh? Beste kijkers, we zijn vandaag hier te Jeugdcentrum. En u weet wat er gaat gebeuren. De Demang Sabibori Menskokout van het Surinaams Bijbelgenootschap. In verband met de Internationale Dag van de Man wordt dit alles georganiseerd. Er zijn verschillende organisaties die deelnemen, dus kom gaan kijken wat ze allemaal klaarmaken. We zijn hier bij de stand van Prison Fellowship Suriname. En ik zie een pot daar met heerlijk vlees, maar ik weet niet precies wat ze klaarmaken. Dus ik ga even met de coördinator spreken. Wat is uw naam? Ik ben Desmond Plet en hier bij Prison Fellowship maken we vandaag een bijzondere, echte, voor het eerst in de geschiedenis, een chim chim kip op deze SBG Deman Sabori. En we gaan werkelijk tonen dat we Sabori. Het ziet er heerlijk uit. Ik ben echt benieuwd. Zoals u kunt zien zijn de voorbereidingen hier in volle gang. Dus het wordt spannend allemaal. Ik heb al honger. Dus we gaan even snel verder naar de volgende groep. En als ik verder loop, dan zie ik hier wat malse stukken vlees. Maar ik weet niet wat ze allemaal klaarmaken. Het is de stand van Shalom, Radio en TV. Ik ben benieuwd. Ik zie Leandro hier. Wat maken we vandaag klaar? bruine bonen met barbecue. En wat belooft het te worden? Dus... Nou, we halen het beste uit de kast. Dus er zijn natuurlijk ook mannen die weten wat koken is. Weet je, om niet neer te praten, ik verwacht het beste ook van hun. Dus we gaan voor het beste. We kijken, want als je aan mij vraagt, als ik naar de gerechten kijk, dan zou ik sowieso niet voor bruine bonen kiezen. Want mijn favoriet is moksalisi. Dus voor mij, vanuit mijn kant, heeft moksalisi sowieso gewonnen. Omdat het mijn favoriet is. Maar we gaan kijken, we laten alles aan de jury over en we halen het beste uit de kast. Nou, mooi man, mooi. Dat belooft echt veel te worden. We gaan even verder naar de volgende groep. Oh nee, wacht, ja. Mensen hebben honger. Deze naam zegt al heel veel. We zijn bij de stand van Mang Meet Mang. Echt speciaal voor de Men's Cookout in verband met Internationale Dag van de Man. Ik wil weten wat ze gaan koken vandaag. Met wie kan ik een kort gesprekje voeren? Dus de kok, ik verwijs u naar de kok. De chef-kok. Wat is uw naam? Amelo Euro. Amelo Euro. Wat mogen we vandaag van Mang Meet Mang verwachten? Sowieso mag u eigenlijk de gasten zelf overheerlijke moksalesi verwachten. We hebben twee variaties van die moksalesi. We hebben normaal, dus met smokkelvoer en kip. En we hebben dan met smokkelvoer en kip en zoutvlees erin. Oké, spannend. Dus voor ieder wat wil. Wie zoutvlees eet en wie geen zoutvlees eet. Top. Nou, we verwachten heel veel en we kijken uit naar het eten. En de winnende groep van het vorig jaar, het Surinaams Bijbelgenootschap, de groep die het heeft georganiseerd, maar wie weet, we kunnen verrast zijn van het jaar. Maar laten we even kijken wat ze vandaag klaarmaken. Met wie kan ik een kort gesprek voeren? Coördinator? Yes, Mr. Chef-kok. Wat belooft SBG vandaag? Ik hoop met Gods genade dat wij vandaag weer, we gaan geschiedenis weer schrijven. Hopelijk met Gods genade. Maar het lukt wel. Dus ik kook vandaag fried rice. Dus met gemixte vlees, dus gebakken rijst. Met gemixt groente en vlees. Alleen gaan we vandaag alleen kip doen, omdat niet iedereen eet andere soort vlees. Maar met een geen zijgroente, met
Ik ga, hoe je dat ding? Uien maken als sambal om het een lekkere smaak te geven. Dus ik mijn buik toch, maar ja, we zijn benieuwd en succes. We komen straks weer bij jullie. We staan hier bij de groep van de Evangelical School of Theology, meer bekend als EST. En ik ben echt benieuwd, want ik zie een hele nieuwe manier om banaan te bakken. Wordt het gebakken? Nee, het wordt niet gebakken, het wordt gewoon gekookt hoor. Oh, het wordt gekookt. Nee, het is een andere manier, tenminste voor mij. Maar ik ben benieuwd, wat wordt er klaargemaakt vandaag? Kan ik met u het woord voeren? Ja, we maken een bruine nasi met een kip erdoor. En dat is het. Dus we maken het lekker klaar. Lekker klaar, dus jullie gaan verrassen vandaag. Ja, zeker, zeker. Er is nog een geheim, dus dat gaan we nog niet verklappen. Dus we laten het even voor het einde. Ah, oké. Dus de jury heeft het moeilijk straks. Ja, zeker. Zeer zeker, zeer zeker. Oké, ik ben benieuwd, want ik krijg al honger. Ik hoop dat dit snel voorbij is, zodat ik kan eten. Maar we gaan even naar een korte break en we zijn zo bij jullie terug. De eerste indrukken zijn van het is een fierce competition noem ik dit. Die mannen doen die onder voor elkaar. En we zijn benieuwd, het ruikt sowieso allemaal goed. En mannen zeg ik altijd, mannen zijn de beste in de keuken. Vrouwen kunnen lekker koken, maar de beste koks zijn mannen. Al ben ik zelf een vrouw, ik doe dit al 30 jaar. Het is gewoon zo dat mannen gewoon lekkerder koken dan vrouwen. Dus ik ben benieuwd, ik ben echt benieuwd en ik heb er meteen trek gekregen van die geuren. Vandaag gaan wij bruine bonen maken, mensen. Dus je moet gewoon de bruine bonen van Shalom Radio TV proeven. Orsi. We hebben chefkok daar. We hebben internationale chefkok hier. Ja, helemaal uit. Is dat weer? Zimbabwe. Dus, hey. Het belangrijkste waarop je let sowieso als je binnenkomt is de hygiëne. En dat is een van de belangrijkste dingen, omdat mensen daar naar kijken ook als men binnenkomt ook. Ja, als men gaat koken, van hoe netjes is men. Maar het belangrijkste sowieso als je gaat jureren is de smaak. Is de smaak goed? En de presentatie, want je eet eerst met je ogen. Ziet het eten er aantrekkelijk uit? En waarop we ook nog meer gaan letten is natuurlijk de originaliteit, de creativiteit, wat die men gebruikt. Bijvoorbeeld als ik kijk naar de groep van SBG, als ik het nou al mag zeggen. Ik vind dat die broeder iets heel aparts gaat maken voor een nasi. Maakt hij een salsa noem ik dat, want dat is het ook. Het is niet een traditionele komkommer, gewoon een saaie komkommerbazijn. Dus ik ben benieuwd hoe dat gaat smaken. En er was nog een andere groep die heel creatief was geweest, vind ik. Door rekening mee te houden dat mensen gezond eten. Dat is de eerste groep. Ik ben vergeten, volgens mij is dat Prison Fellowship. Ze hebben vetarm gekookt en ze zijn voor Chinees gegaan. Dus ik ben benieuwd hoe dat zal smaken ook als we dat gaan merken in de smaak. Ook wat betreft vetgehalte. Dus daarop wordt er gelet. En we willen u uitnodigen de heren van Shalom Radio en TV. Zij hebben vandaag gemaakt bruine bonen met barbecue kip. En ik geef het woord aan de coördinator om zijn gerecht te presenteren. Ja, goeiedag. Namens Shalom. Smakelijk eten. Dit is bruine bonen, een beetje anders dan het op de traditionele manier. We hebben geen kip erdoor, maar wel kip apart. Dat is klaargemaakt met als barbecue. Er is wat tomaat, komkommer, een gebakken banaan. En daarnaast hebben we natuurlijk wat peper zelf gemaakt met wat knoflook en een beetje azijn. En het niets anders dan een zoute sambal. Past helemaal bij die bruine bonen.
Maar we hebben gemaakt rijst chin kip met Chinese vruchten, een mixgroente van kool, kousenband, wortelen en paprika, gekookte banaan. Er is komkommerpap, tomaat. We hebben birambi op azijn met rode uien, papaya hot sauce en we hebben een azijnpeper met uien. En als drank hebben we een homemade gemberbier à la Desmond. Alsjeblieft. Wat was uw inspiratie om deze maaltijd te bereiden? Wel, het is gekozen, het lot is getrokken. Maar het mooie hierbij is dat we hem zonder vet hebben bereid. Het is totaal zonder vet klaargemaakt. De kip, de groenten, alles. En eigenlijk willen we daarmee ook een beetje healthy lifestyle promoten waar we voor staan. Dus dat was eigenlijk ook wel unaniem van, we gaan hem zonder vet doen. Oké, goeiedag, ik ben Earl Amelo. Voor u heeft u natuurlijk van Mangitmang, hè? Zo weet u dat ook. Voor u heeft u een moxalesi, op zijn Surinaams, met als ingrediënten smokkelvoru, kip, zoutvlees. Er is geen kokosolie gebruikt? In kokosolie zit er inderdaad, maar dit is dan die poederkokosolie. We hebben niet die kokosmelk. Poederkokosmelk. Kokosmelk inderdaad. Kokosolie ook? Nee, helaas geen kokosolie. Merci. Ik ben Alan Sandiman en samen met mijn broeder Miguel Castiri vertegenwoordigen wij EST. We zijn studenten bij EST en met ons tweetjes hebben we vandaag bruine nasi goreng klaargemaakt met geplozen vlees erdoor, zijgroenten, het is een beetje fusion, Europees met Surinaams. Kip hebben we gestoofd, een beetje aan Japans, fusion Chinees. Ja, smakelijk eten. Het ziet er fantastisch uit. Dankjewel. Heel mooi. Hier heb ik ben van de Surinaams Bijbelgenootschap en wij hebben vandaag vrijgereis gekookt met mixgroenten. Ik heb hier komkommer met paarse uien en peper met knoflook, dus een beetje Dominicaans. En als vlees geroosterde kip. Geroosterde kip. En de geroosterde kip hebben jullie zelf geroosterd? Nee. Jullie hebben zelf gekocht? Gekocht, ja. Jullie hebben het zelf gekocht? Ja. Goed zo. Prima. Op de eerste plaats is geëindigd, we gaan nu niet langer in de spanning houden. Op de eerste plaats is geëindigd met een puntenaantal van 86. Est.
Echt niet verwacht. Nee, echt niet verwacht. Jullie waren met z'n tweeën op de familie. Echt niet verwacht. Echt niet verwacht.